je gauw naar dit verhaal. Op de tegels. Tomke, Jannejoe en Romke watje op een stoepen voor het huis. Dat is leuk. Ik ken hoe de strepen van de tegels rennen. Ja, dat doe ik ook. Zullen we hinkelen? Oh ja. Hoe de strepen? Oh, ik val haast om. Dus stek maar, Romke. Nee, dat ken ik niet, Jer. Maar ik kan wel van die ene op de orentegel springen. Hoppa! Romke, Tomke en Jannejoe wippen een heel eind de stoependel. Oh, wat giet het mooi, hè? Ze komen bij de hoeken van de stritten. Hoppa! Tomke bloedt steen. Zag je hem dat grote hoes daar? Ja? En wat zo dat? Het is een gewoon huis, Jer. Maar een dak en een voordeur. Oh, doe net zo dom, Romke. Maar nou eens naar dat paadje. Dat paad naar de voordeur. Oeh, wat is dat een mooi paad. Vol mooier als die tegels hier op een stoepen. Ja, er zitten al je figuurtjes in het paad. Oh, daar kunnen we mooi op hippen. Ja, maar hoe komen wij op dat mooie paad? Er zitten hekken voor. Oh, nou, ik klim zo hoe dat hekje in hier. Waar wen het eens in dat huis, Tomke? Vrouw Bruksma. Ik vind haar net zo aardig. Ze is tot iets zo leuk. Nou, misschien is ze wel net thuis. Wacht je. Oh, wat zit daar in de tuin? Een boot. Maar een hoen erop en letters. Op het boord stiert pas op voor de hoen. Maar dat kunnen Tomke en Jannejoe nog net lezen. Ik denk dat die vrouw een hoen had. Maar ik zag hem net. Nou, ik het net. En ik ben net bang voor een hoen. Ik lust een hele grote. Ik jij hem zelf voetzie. Oké, kom op. We klimmen door het hekje heen. Ik wil op die mooie steentjes springen. Ja, Klimmen ze oer het hekje heen. ja. Romke shot naar de voordeur. Oh, gelukkig. Juffrouw Bruksma is je. En ik je hoen. Die steentjes, die keren van de ene kant van het paadje. Die zijn naar de orenkant. Je krijgt rutjes. Ik spring er zo in. Tomke en Romke gaan achter Jannejoe om. Het paard gaat naar de voordeur toe. In stoot er een grote hoen om de hoeken van het huis. Hij blaft gevaarlijk. Ze bleven stokstief staan. Wat is die grut? Oh, toen Romke dan wat. Ik, hè? Bij die hoen. Ja, ik ben maar een heel liedzoentje. De hoen blaft maar terug. Hij komt langzamerhand dichterbij. En dan gaat de voordeur jiepen. Nou, af, Bello. Ophouden met blaffen. Nou, wees maar net bang, je bent. Bello die doet niet, hij blaft alleen maar. Maar wat maakt je hem op mijn paard? Het hekje zit al wat dicht. Jawel. Maar wij zijn er oorheen klom. Ja, het ben hier zulke prachtige steentjes op het pad. En daar woenen wij oren hinnen springen. Of hippen en hinkelen en zo. Oh, nou, wat aardig. Ja, dat die ik nou. Ik doe ik nog een iets famke wie hinkel je. Ik ben benijd of ik dat nou nog ken. Nou, kom Ben. We beginnen bij het hekje. Nou, nee, hinkel je dat simpel net meer gaan. Daar ben ik te oud voor.
Maar springen, dat slag het misschien nog wel. Vrouw Pruksma springt voorzichtig oer de stjentjes heen. Tomke, Jan en Hoek, Romke en Bello springen achter haar aan. Nou, dit niet om zo mooi als wat. En bewegen is ik goed voor de mens, hè? Zullen we nog een keer? Ja! Op een jij kiet de optocht oer het paadje heen. Vrouw Pruksma springt al wat harder. Zo, hè. Nou, je bij de voordeur houden we op, Jer. Wil je misschien wat drinken en een koekje? Oh, jawel. Nou, dat ga hem wel verzinnen. Dat hoentje ik? Ja, ik vind koekjes heerlijk. Krijgt Bello dan ook hier? Ja, Jer, ja. Even later zitten ze te smikkelen van een koekje. En als ze weer op hoezon gaan, zei Tomke: Ik vind die vrouw Pruksma toch wel heel lief. Ja, ze is heel dom net leuk. Nee. En Bello is ik wel lief. Ja, maar wel wat te grut. Voor die. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tomke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleidings. Zoek op tomke.nl voor meer informatie. Vies dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube-kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.